Ja, het is natuurlijk een melkkoe als het om het CDA gaat. Kijk, wij vinden dit een heel slecht idee. We lossen hier een niet bestaand probleem op met een belastingverhoging voor heel veel Leidenaren. En daar moeten we volgens mij maar niet aan beginnen. Betalen om te kunnen parkeren in je eigen wijk is al jaren een gevoelig onderwerp in Leiden. Ondernemers zijn bijvoorbeeld bang voor minder aanloop. Omdat ik heb nog klanten uit Leiden en hier gelukkig tot nu is gewoon gratis parkeren. Dus dat is handig voor mijn klanten en voor mezelf ook. Ik kom uit Den Haag hier. Dus ja, het kost veel geld voor iedereen. Denk je dat je dan minder klanten krijgt? Zeker. Leiden moet zoveel mogelijk een groene stad met leefbare wijken worden, vindt het stadsbestuur. De parkeerinkomsten worden weer gebruikt om dat doel te bereiken. In de wijk Vlietpoort hebben ze daar al vrede mee. We zien hier mensen hun auto neerzetten, fietsen achteruit en dan naar de stad. En ik snap het, hè. Ik bedoel, ik zou het denk ik ook doen als ik hier zou werken en niet zou wonen. Maar ja, het zadelt ons wel met een probleem op. En een deel van onze bewoners heeft daar weinig problemen mee, omdat ze hun auto op een eigen plek kunnen zetten. Of omdat ze overdag zelf ook weg zijn met de auto. Maar ja, hierachter in de toren wonen ook oudere mensen. En die klagen dat ze hun gasten niet kunnen ontvangen, want ja, waar moeten die parkeren? Maar er zijn ook wijken waar dit probleem helemaal niet speelt. Ik heb toevallig via Twitter een aantal berichten teruggekregen van mensen die in deze wijken wonen. En die zeggen, ja, het is voor ons op dit moment geen probleem. Het was geen probleem toen we geen betaald parkeren hadden. En het is nu, als het betaald parkeren wel er aanwezig is en het uitgebreid wordt, is het nog steeds geen probleem. Dus we gaan nu alleen maar meer betalen voor iets wat we eigenlijk al heel lang hebben. Namelijk geen probleem. En dat krijg ik wel met name terug vanuit de wijken waar het om gaat. Morgen neemt de gemeenteraad een besluit over het betaald parkeren. Naar verwachting zal een meerderheid voor het plan zijn.